Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat minister Silvania ontvanger Trona aan zijn verantwoordelijkheid herinnert. Dus de opening van de Extra vandaag. Er is een brief geschreven van minister van Financiën Javier Silvania aan de landsontvanger Alfonso Trona. Daarin wijst de minister er onder meer op dat van de 5 miljoen gulden die zonder beschikking zijn betaald er nog een bedrag open staat. En dat de minister benadrukt dat Trona daar persoonlijk voor verantwoordelijk is. Hij vraagt in zijn brief verder aandacht voor enkele actiepunten die moeten bijdragen aan het verbeteren van de dienstverlening van de ontvanger. Zoals bekend ligt Silvania momenteel bij de oppositie onder vuur met zijn besluit om de belastingen van voor 2017 kwijt te schelden. In zijn lange verweer tijdens een zitting in het parlement, een parlementsvergadering, gaf hij onder meer aan dat de ontvanger is gerechtigd kortingen te geven. En in de brief schrijft hij aan Trona dat hij op de hoogte zal worden gesteld dat de minister de wet zal volgen bij het behandelen van kortingen. We houden het voor u in de gaten. KEM voor nieuwe gevangeniswet. Dat is gisteren bekendgemaakt. De partij KEM zal voor de nieuwe gevangeniswet stemmen die vandaag wordt behandeld. De landsverordening beginselen gevangeniswezen. En wat de partij betreft kan het niet zo snel mogelijk worden ingevoerd. Er wordt al heel lang over gesproken. Het was oorspronkelijk een plan van Americo Today, de overleden parlementariër. En volgens de KEM is het belangrijk dat er daadwerkelijk wordt gewerkt aan een wet die het mogelijk maakt dat de situatie in de gevangenis wordt verbeterd. FKP heeft aandacht voor alle klachten, dat zegt de directeur van Fundación Cas Popular Arthur Kon vandaag in de Extra. We hadden eerder deze week aandacht voor klachten van mensen die in Weechi een huis hebben gekocht. En bij de laatste regenval bleek dat het dak lekte. Dat is een van de vele problemen die er zijn. Men is niet tevreden over de wijze waarop de huizen zijn gebouwd. En nu zegt Arthur Kon dat hij begrijpt dat de mensen klagen. Dat er om tafel zal worden gezeten met de Weechi Management Company. En dat er snel een oplossing voor de problemen moet worden gevonden. Vakbonden klaar voor verder overleg. Vandaag gaan de vakbonden en de overheid weer verder praten. Het heeft allemaal te maken met die korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. De overheid wil dat per 1 januari van dit jaar recht trekken. De vakbonden willen meer tijd of verder teruggaan, maar de overheid wil niet zo ver gaan. Wel heeft de overheid aangegeven dat ze ook bereid zijn om de loontreden, de indexering en de lamsam van dit jaar 2024 op 1 januari 2025 te betalen. Dus het wordt zeg maar een combinatie van verschillende mogelijkheden. En de vakbonden hebben 1 oktober zelf vergaderd en gaan vandaag met de regering verder praten. Nieuwe loketten geopend in Zambiel. Dat is goed nieuws voor mensen die gebruik moeten maken van de diensten van de overheid. Het ministerie van Bestuur, Planning en Dienstverlening heeft een nieuw kantoor in Zambiel geopend. Het is een pilotproject en Kranchi is er ook bij betrokken. Op die manier hoeven mensen niet meer naar Otrobanda te gaan, maar kunnen ze ook zaken aanvragen daadwerkelijk in Zambiel. En dat is een, zoals gezegd, pilotproject. Dat wordt bekeken of dat daadwerkelijk mensen gebruik van gaan maken. Maar de verwachting is dat veel mensen er naartoe zullen gaan en bijvoorbeeld uittreksels van Kranchi, verklaringen van goed gedrag of standplaatsvergunningen en ventvergunningen al daar zullen aanvragen. Verdachte boos op rechter. De Extra schrijft vandaag over een 20-jarige man die woedend werd toen de rechter tijdens de behandeling van de zaak bepaalde dat hij voorlopig nog vast moet blijven zitten en de zaak op 6 december verder behandeld zal worden. De man is bang dat hij in de gevangenis komt te overlijden. Hij wordt gepest en mishandeld door medegevangenen. Bewakers kijken niet naar hem om. Hij heeft astma en hij krijgt zijn medicijnen niet. En volgens hem is het een hele slechte zet om hem nog langer vast te houden. Het Openbaar Ministerie en de rechter zeggen eigenlijk, de man zit voor iets vast dat zo gevaarlijk is voor de samenleving dat er geen andere mogelijkheid is. Als 20-jarige zou hij een 75-jarige vrouw seksueel hebben belaagd. En het Openbaar Ministerie wil niet dat de man voortijdig vrijkomt en wil dat hij in de gevangenis blijft.
Botten blijken niet van mens. Dat is een bericht van gisterochtend toen de politie een melding had gekregen over de vondst van botten bij RIF. In Mundo Novo werden er botten gevonden aan het water. Politie is natuurlijk gewaarschuwd. Men ging er eerst vanuit dat het mogelijk botten waren van een mens. Maar na nader onderzoek bleek het van een dier te zijn. Welk dier, dat is niet bekendgemaakt. We gaan nu even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Beginnen op Aruba. Tenminste, er zijn vragen in Nederland gesteld over Aruba. Parlementariër Raoul White heeft vragen gesteld over het rapport van Amnesty International. Die hebben op 1 oktober een rapport uitgebracht waarin ze stellen dat Aruba zich niet goed houdt aan de regels die er gelden voor de opvang van vluchtelingen. Ze moeten meer doen om te zorgen dat de Venezolanen die op het eiland komen goed worden opgevangen en niet zomaar direct vastzetten en deporteren. Raoul White leest in het rapport dat Nederland geld heeft betaald voor die deportatie en daarover wil hij meer weten van de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Zsolt Szabo. Volgens White kan het niet zo zijn dat Nederland betaalt voor het deporteren van Venezolanen van Aruba naar Venezuela, omdat het daar niet veilig voor hen is. Hij wil snel antwoord van de staatssecretaris. Dan gaan we naar Sint Maarten, want Luc Merselina gaf daar gisteren een persconferentie. De minister-president van Sint Maarten is naar New York gegaan, heeft daar veel mensen ontmoet. Hij gaf aan onder meer te hebben gesproken met leiders van St. Vincent en de Grenadines, de Kaapverdische eilanden, Jamaica, Antigua. Er waren contacten met de president van Ghana. Er is gesproken met verschillende ministers van Nederland. Hij heeft namens het Koninkrijk verschillende vergaderingen voorgezeten, waarbij onder meer aandacht is besteed aan de problemen van klimaatverandering. Daarnaast heeft hij ook nog een bezoek gebracht aan Curaçao, waarbij hij gesproken heeft met minister Pik Pisas. Dus wat Merselina betreft is de afgelopen week heel bijzonder voor hem geweest om Sint Maarten op een groot internationaal podium te vertegenwoordigen. En wat hem betreft zijn er ook goede contacten gelegd. Dan gaan we naar de Dominicaanse Republiek. Die hebben gisteren een plan gepresenteerd om 10.000 Haitianen per week uit het land te zetten. De Dominicaanse Republiek heeft daar een plan voor gemaakt, omdat een hardere aanpak van de migratie nodig is. Deze operatie heeft als doel de overmatige migrantenpopulaties in de Dominicaanse gemeenschappen te verminderen. De uitzettingen zullen onmiddellijk beginnen en zullen worden uitgevoerd volgens strikte protocollen die de mensenrechten respecteren. Tegelijkertijd zei de regering dat de internationale gemeenschap heel traag is met het oplossen van de problemen in Haiti. Er is een vanuit Kenia afkomstige internationale troepenmacht, maar die is niet groot. De werkzaamheden verlopen traag. De situatie in Haiti is nog steeds niet ideaal. Maar de Dominicaanse Republiek zegt van dit loopt de spuigaten uit wat ons betreft. Dus per week zullen 10.000 mensen worden teruggezet.
We houden het voor u in de gaten, zoals we al het nieuws hier in de regio in de gaten voor u houden. En we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.